Liedje nummer 10 in Plantona gaat als volgt opnieuw. 3 witte toetsen op een rij, de do, de re en de mi. Heel makkelijk dus, dat is nu al het vierde liedje na elkaar dat we met de 3 witte toetsen leren. En gaat als volgt. Het is heel kort. 4 maten maar. 1, 2, 3, 4. In Plantona, waar ik woon, ja, kun je met de boot naar Afrika. Je kan de tekst ook veranderen. Ik heb het een beetje gedaan, zoals je ziet. In Antwerpen, waar wij wonen, kun je met de boot naar India. Bijvoorbeeld. Het ritme is heel makkelijk. 1, 2, 3, 4. Ta, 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 ti, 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 ta, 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 to. Dat is opnieuw. Ta, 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 ta. Om nu te spelen, let goed op. Ik speel het met rechts voor, maar misschien eens een keer zo of zo, zo een keer voorspelen met die vingers, want die hebben we nog niet veel gebruikt. 1, 2, 3, 4. In Plantona, waar ik woon, ja, kun je met de boot naar Afrika. Of links, samen kan ook. Zo. In Antwerpen, waar wij wonen, kun je met de boot naar China. Bijvoorbeeld, dat kan ook. Ofwel doe je het in tegenbeweging. In Plantona, waar ik woon, ja, kun je met de boot naar Afrika. Dan speel je het liedje in tegenbeweging eigenlijk, dat weet je. Dat wil zeggen, dezelfde vingers gebruiken, maar andere toetsen spelen meestal. Voor de rest kun je ook nog dit doen. Net zoals we met het vorige liedje hebben gedaan. Dat je met de linkerhand de quint gaat meespelen in het begin van elke maat. De quint klinkt altijd heel mooi. Denk aan het katje. Ik ben een van het katje, dat niet bang is. Dus de quint speel je dan gewoon mee met de linkerhand. En dan gaat het als volgt. 1, 2, 3, 4. Voilà. Niet zo moeilijk dat liedje, denk ik. Veel plezier, hè?